De man van bijna 5 miljoen, Maarten van der Weijden! Dus wat hebben jullie bij binnenkomst gehad? Doe je best. Ja, Maarten die wist hier niks van. Het zijn zijn eigen badmutsen van de Elfsteden zwemtocht. Wie hem een hele dag ophaalt, die kan er straks bij de tombola iets mee winnen. Normaliter is East Woodstock een sfeervol buitengebeuren, maar met de zeer slechte weersvoorspellingen werd er op stel en sprong nog een kleine festivaltent geregeld. Dus werd het een sfeervol binnengebeuren. De opening werd verzorgd door Maarten van der Weijden, die met zijn Elfsteden zwemtocht bijna 5 miljoen binnenhaalde voor de kankerbestrijding. Ook tijdens East Woodstock werd er geld ingezameld voor de Maarten van der Weijden Foundation. Door middel van het doneren van consumptiebonnen. Als je straks nog bonnen op hebt, of bonnen over hebt, en je denkt, ja, ik ga nou echt naar huis, nou is klaar. Alle bonnen die jullie nog straks in een ton doen, die storten wij terug aan de Maarten van der Weijden Foundation. Dus het geld wat daar is... Ja, dat is wel echt mooi. Maarten van der Weijden Foundation werd toch nog mooi ruim 200 euro opgehaald.